NEC hervat na een weekje rust vrijdag weer de competitie. De laatste wedstrijd won NEC overtuigend met 6-0 van FC Eindhoven. Verder werd er een oefenwedstrijd tegen Fortuna Sittard gespeeld. Daar werd het 0-0. Terrell Ondaan maakte daar zijn eerste minuten voor NEC. Hij moet nog wel wennen aan het team en aan Nijmegen. Ik ben niet echt de stad in geweest, als je dat bedoelt. Maar voor het team zijn jonge jongens, maar op zich goed volwassen. Kunnen nog wel wat volwassener worden. Maar op zich, voor mij, uit zich zijn ze heel volwassen. Voetballend supergoed, vind ik. Dus dat is ook zeker mijn spel. Vrijdag is Jong FC Utrecht de tegenstander van NEC. Er moet gewonnen worden. Meijer kijkt niet verder dan de eerste wedstrijd. En de mindere ambiance, dat moet geen rol spelen. Ja, ik vind dat wel ietsjes veranderd de laatste jaren. Ik vind het eigenlijk allemaal goede teams. En soms heb je de pech dat je hele goede teams tegen je krijgt als je het op een verkeerde dagje treft. Maar Jong Utrecht heeft goede spelers en hebben altijd wel een duidelijke speelwijze met René Haken. Die heeft het altijd goed voor elkaar. Ja, wat jij zegt, de ambiance, ja, die zal niet top zijn. Maar ja, dat is geen excuus, want dat hebben we al weken, zelfs op de trainingen. Dus ja, daar moeten we niet te veel mee bezig zijn. Iedereen is fit bij NEC, dus trainer Rogier Meijer beschikt over een ruime selectie. Toch zal hij na alle waarschijnlijkheid met dezelfde elf beginnen als tegen FC Eindhoven. Nee, zoals ik er nu over nadenk niet, maar... Ja, soms zijn er dingen dat ik denk, ja, misschien wel, maar zoals ik er nu over nadenk, niet te veel. Ja, mocht het niet lopen, je hebt genoeg achter de hand. 10, hè? Maar we mogen er maar 5 wisselen, maar nee, klopt. We hebben een mooie goede space die kunnen invallen. Natuurlijk een aantal jongens die afgelopen week wat minder hebben getraind met wat klachtjes. Dus ja, wat dat betreft is het goed dat die groep compleet is. Jong FC Utrecht NEC is vrijdagavond weer live te volgen bij RN7.